hele goede avond. Krijgen we nieuwe kerncentrales? Ligt er bij eens op tafel in de formatie. En ook in Glasgow werd er gesproken over die kerncentrales in de klimaatconferentie die afgelopen weekend werd afgesloten. 2 van onze gasten waren in Glasgow. Esther de Lange bijvoorbeeld, Europarlementariër voor het CDA. Zo invloedrijk is ze al en misschien wordt ze nog wel belangrijker. En Mohamed Chahine die reisde met Frans Timmermans naar Glasgow. En hij weet dus als geen ander wat de insteek was van het Europese beleid daar. Want Frans deed de onderhandelingen. En Bert van Sloten, die kennen we van Met een oog op morgen bijvoorbeeld, of van de NOS, van Bureau Brussel. En nu houdt hij zich bezig met Brusselse Nieuwe, het platform met het allerlaatste Europese nieuws voor Nederland. Hier vandaag vanuit Avondgasten Europa in het Europees Parlement. Ja, van harte welkom dus vanuit Brussel, uit een regio. En het kan nog, waar de besmettingen inderdaad nog hoger zijn dan in Nederland. Dus kunnen we dan natuurlijk ook niet anders dan even beginnen met een rondje corona. Want de maatregelen die vliegen ons om de oren in de verschillende Europese landen. Esther de Lange heeft er natuurlijk ook mee te maken gehad. U kwam uit Glasgow, is ineens ook buiten de Europese Unie. Is het nou allemaal een beetje te doen? Ja, dat betekent dus zondag meteen testen. In Glasgow zelf trouwens ook al testen. Komende zondag weer. Dus ik word goed in de gaten gehouden. Maar wat ik het belangrijkste vind in deze discussie... we hadden nou met dat coronacertificaat een gelijklopende aanpak grotendeels in Europa. En je ziet dat nu toch weer alle kikkers uit de emmer springen... en de lidstaten verschillende kanten op gaan. Ik denk dat we dat moeten zien te voorkomen qua maatregelen. Ja, gaan we nog even over hebben. Want we weten natuurlijk in de regio als geen ander... dat zelfs als de maatregelen en de besmettingscijfers in België, in Nederland en in Duitsland alle 3 hard oplopen, dat tot de maatregelen eigenlijk nauwelijks op elkaar afgestemd zijn. En dus gaan de mensen ineens dineren over de Belgische of de Duitse grens in Aken. Maar goed, vandaar zijn we blij dat Duitsland om de hoek is. En wij zijn ook zeker van plan om te gaan feesten nu hier. Winkelen, shoppen, even. We hadden niet veel tijd, we waren pas nooit dus. Eten, drinken, fitness hiervoor, bij World of Fitness. En ik vind het geweldig hier, de mensen, de mentaliteit, vriendelijk. Ja, waar het leven dus in Nederland flink wordt beperkt, de openingstijden tot 7 uur 's avonds, kun je in Duitsland nog alles. Bijvoorbeeld hier in Aken gaan ook veel Limburgers naartoe. Ja, je moet die QR-code hebben en het mondkapje, maar verder, er zijn geen beperkte openingstijden. En hier kun je dus gewoon naar de club, naar de bar op stap, naar het restaurant. En je komt dus steeds meer Limburgers ook tegen. En dat zal de komende weken alleen maar nog meer worden. Also am Wochenende, ich würde sagen, wir haben ja schon so 50% Holländer hier. Ich denke mal schon, dann kriegen wir relativ viel Besuch hier, ne? Jetzt nächste Woche macht der Weihnachtsmarkt auf. Ich denke mal schon, dass da ein paar Holländer rüberkommen. Je kunt nu vaker naar Aken? Ja, we gaan vaker naar Aken toe. Ook de komende weken, omdat in Nederland wel alles op slot gaat. Sowieso. Ja. Het is ook gemütlich hier. Ja, dan wens ik u een schöne dag. We hebben alles, ja, hier ook. Ik zeg dat niet hoe. Ja, zeker dat niet doen, maar we doen het toch waar. Want het is inderdaad wel een probleem. Bert van Sloten kent natuurlijk als geen ander ook de manier waarop de hazen lopen in Europa. Hoe denken de collega's erover? Hoe is dat sentiment? Dat sentiment is een beetje wat Esther ook net beschreef. Er is wel iets bedacht voor Europa. Maar elk land gaat nu gewoon helemaal voor zich. Je zag het in Nederland al. Hugo de Jonge wint zich wel op over Oostenrijk. En dat we daar met de skis in de rij moeten staan... en nog een extra test moeten gaan doen. Maar vervolgens gaat Nederland ook zijn eigen gang. En alle landen op dit moment gaan hun eigen gang. En dat is een beetje het probleem, denk ik... En misschien wel van het begin af aan. Er is wel iets heel goeds gekomen uit Europa. Dat is die QR-code. Toen we hier het Europees Parlement ingingen... moest je ook gewoon weer die internationale code laten zien. Dat is prima. Maar dan moet je ook wel gewoon zorgen... dat je ook ongeveer hetzelfde blijft doen. En ik zie nu gewoon alle landen min of meer uit elkaar weer drijven. Ja, het is, als geen ander natuurlijk kun je dat Europese dilemma daarin zien. Hè, in dit coronadossier. Van de ene kant is de afstemming eigenlijk, die is er nauwelijks. Maar van de andere kant dank je ook eigenlijk God op de blote knieën... dat er geen Hongaarse commissaris is die een lockdown afkondigt voor Nederland. Want daar vraag je ook af, waar is dat draagvlak dan? U wordt er wel op aangesproken, meneer Chahine. Hoe gaat u daarmee om? Het is best een lastig dossier. En laten we ook niet vergeten, alles wat we nu meemaken is nieuw.
Ja, en elke keer, we kunnen best wel proberen te plannen. Maar we zitten nu al in Nederland in de 4e golf of de 5e golf. En we kunnen niet uitsluiten of er nog een 6e of 7e gaat komen. Er zijn wetenschappers die stellen dat we met corona moeten leven. Dus we moeten nadenken over korte termijn maatregelen. Die moeten we veel beter gaan afstemmen. Ook mij frustreert het als ik weer elke keer moet opzoeken wat ik precies moet doen. En steeds blijf ik verrast worden wat er weer toegevoegd wordt door een bepaald land. Maar ik doe het nog steeds met alle liefde om me daaraan te houden. Maar tegelijkertijd moeten we ook nadenken, oké, hoe gaat deze samenleving eruit zien over een jaar? En wat betekent dat als corona in ons leven blijft? En ik vind dat we daar nog te weinig aandacht aan hebben. En ik ben nog steeds voor blijf vaccineren, doe dat wereldwijd. Probeer delta's te voorkomen. We hebben nu een delta die... Of een variant van corona waar je te maken hebt met een reproductiegetal van misschien wel 10. Nou, dan al ben je met 95% van je bevolking gevaccineerd, dan haal je die groepsimmuniteit nog steeds niet. Dus we moeten nadenken over de fase die erna komt. En ik vind dat we daar nog iets te weinig aandacht voor hebben. Nou, u heeft het al even over die verschillende maatregelen. Aan Oostenrijk weten we dan dat het land onder andere afkondigde dat bijvoorbeeld het Janssen-vaccin, waar toch best veel Nederlanders nog mee zijn gevaccineerd, vooral veel jongeren, dat toch vanaf januari eigenlijk niet meer geldig is. En dat dan een boostervaccin verplicht is. En anders kun je gewoon niet op wintersport in Oostenrijk. Dat geldt ook voor de maatregel die ze afkondigen wat betreft de niet-gevaccineerden. 2G is nu dadelijk echt beleid in Oostenrijk. En zo werd het gelegitimeerd. Die Mehrheit der Bevölkerung, die das Richtige gemacht hat, die sich geschützt hat, die müssen wir jetzt auch schützen. Ich sehe nicht ein, dass die Mehrheit der Bevölkerung aus Solidarität mit der Minderheit der Ungeschützten selber in einen Lockdown geht. Bitte ganz hinten anstellen. Es ist in den letzten Tagen ein großer Ansturm gewesen, rechnen wir auch heute damit. Schauen wir zwischen ab. Naja, weil sehr viele Freizeitaktivitäten eigentlich nur mehr mit Impfung oder mit Genesenenschein möglich sind. Als je niet impfen lässt, ja, tschüss. Ja, duidelijke mening daar. Esther de Lange, als het dan gaat over 2G, dan heb je misschien ook al ineens over vrij verkeer van personen. Wordt het dan ineens ook een Europees issue? Ja, wat mij betreft wel. En de EVP, de Europese Volkspartij, dus mijn Europese fractie, heeft er ook op aangedrongen dat volgende week in Straatsburg dat issue weer op de agenda staat. Dank ook aan de andere fracties om dat te steunen. En dan gaat het met name over die discussie van hoe lang is zo'n vaccin geldig? Wanneer vraag je een boostervaccin? Dat zijn legitieme discussies. Soms is het probleem dat de wetenschap eigenlijk nog geen unaniem uitsluitsel daarover geeft. Dat is wat Mohammed ook zegt. Hè? Je bent aan het werken soms met onvolledige informatie. Maar de reden dat wij dat debat hebben aangevraagd is dat we eigenlijk willen dat de Europese Commissie dat weer binnen dat certificaat gaat coördineren. Dus hoe lang is je tweede prik geldig en wanneer heb je bijvoorbeeld weer een booster nodig? Want anders gaan we zien dat alle landen weer een andere kant uitgaan. Ja, en heb je het gevaar dat je weliswaar een internationale QR-code hebt, maar dat je bijvoorbeeld in Italië of Oostenrijk of elk ander land, dat die ineens niet meer geldig blijkt. Precies. En kijk, je moet natuurlijk altijd een balans vinden tussen rekening houden met verschillende situaties in verschillende landen. Heel lang zag je bijvoorbeeld dat er in Portugal weinig aan de hand was. Kwam ook doordat het weer daar langer goed bleef, laten we wel wezen. En dat er in andere landen echt hele hoge cijfers waren. Dus je moet altijd de ruimte geven aan lidstaten om te kunnen reageren op lokale situaties. Maar daar waar de situatie ongeveer vergelijkbaar is, en dat is in de EU-regio zo. Kijk naar Duitsland, kijk naar België, kijk naar Nederland. Daar waar die situatie vergelijkbaar is, daar moet je naar mijn mening ook vergelijkbare maatregelen hebben. Ja, ongetwijfeld een discussie die veel langer nog gaat duren. Ook in heel veel andere talkshows te zien zal zijn. We gaan naar Glasgow, want daar werd afgelopen weekend de klimaatconferentie afgesloten. En er werd uiteindelijk ook afgesproken, die stijging van de temperatuur, die moeten we echt beperken tot 1,5 graad. Frans Timmermans, die was er ook, onderhandelde voor het Europees Parlement en refereerde nog aan zijn kleinzoon Kees van 1 jaar oud. Maar had het ook over zijn opa, die komt vaker voorbij. Bijvoorbeeld in het boekje Glückauf, werkte in de mijnen. En Frans weet dus als geen ander, steenkool, moeten we vanaf. This is a consequence of our own painful experience with coal. We all know that European wealth was built on coal. And if we don't get rid of coal, European death will also be built on coal. We know full well that coal has no future. So, having now expressed my disappointment, I want to reiterate what I said in my earlier intervention. This should not stop us.
from deciding today? Or what, even before you've read everything, I have to say is a historic decision under your leadership. And you can be very proud of that, Mr. President. Ja, historisch dus inderdaad volgens Frans Timmermans. Maar het sentiment na afloop was toch ook wel iets van teleurstelling. Mohamed was erbij bij Frans Timmermans in de treincoupé. Hoe was uiteindelijk dat gevoel? Ja, we zaten niet bij elkaar in de trein. Maar het begint toch wel? Nee, ik ben op een andere dag gereisd dan Frans. Maar we hebben elkaar heel veel dagen gezien. Ik moet eerlijk zijn dat ik me wil voegen bij de woorden van Frans. En dat doe je niet alleen ik. Afgelopen week ook hoogleraar klimaatbeleid aan de Technische Universiteit Eindhoven, Helene de Koning, die heel veel van dit soort klimaattoppen heeft bezocht. En die stelde dat wat we bereikt hebben, dat ze daar enorm onder de indruk was. En ze gebruikte zelfs het woord ongeëvenaard. Want laten we kijken wat er daar besproken is. En natuurlijk, we hebben niet alles af kunnen tikken. Maar we hebben met elkaar afgesproken dat er een einde komt aan fossiel. Dus internationaal gedragen. Dat is best, dat is niet niks. We hebben met elkaar afgesproken dat we een einde gaan doen aan ontbossing. Dat is ook niet niks. Ik bedoel, dat zijn allemaal maatregelen. Er is een internationaal akkoord gekomen over het methaangebruik. Ook daar meer dan 100 landen dit hebben gesteund. Dat zijn allemaal intenties. En we moeten het aankomende jaar, voordat de klimaatconferentie in Egypte zal zijn, moeten we ervoor zorgen dat alle ambities van landen omhoog gaan. En dat deze pledges, deze beloften, geconcretiseerd worden. En dan kijk ik heel positief uit naar ook het vervolg, namelijk in Sharm el-Sheikh. Ja, maar toch zeggen veel critici, eigenlijk de grote landen, de grote vervuilers, met name China voorop, die hebben zich er helemaal niet op vastgelegd. Ja, maar zij merken ook dat er een internationale coalitie ontstaat. En die beweging, die voel je, hebben wij daar wel gevoeld. Dat ze erkennen dat er iets moet gebeuren. Dat we in ieder geval onder de 2 graden moeten zitten. En het liefst 1,5 graad binnen bereik moet blijven. Dat is ook wel een uitgangspunt geweest van het eind van de conclusies van de COP. China is een van de landen die nog een klein beetje twijfelt. Maar ook zij hebben aangegeven dat ze uiterlijk 2060 klimaatneutraal willen zijn. En vergeet niet, China is 100 jaar na ons begonnen met hun industriële revolutie. En willen maar 10 jaar na ons klimaatneutraal zijn. Ik vind dat niet iets wat we licht moeten nemen. Ja, Esther de Lange, u was er ook. Was u tevreden? Nou, ik denk dat een deel van de teleurstelling die je voelde kwam ook doordat dat uitfaseren van kolen en de fossiele sector, dat stond heel lang harder in de tekst. Ja. Dus je maakt zo'n proces mee, dagenlang. Het heeft nog nooit in een tekst gestaan op dat niveau. Het kwam in de tekst, ook onder druk van de Europese Unie. Wij wilden dat graag. En op het allerlaatste moment heeft onder andere China dus die phase-out, dus je gaat uiteindelijk naar 0, veranderd in phase-down. En dat is volgens mij eigenlijk helemaal geen correct Engels, maar in die fase van de onderhandelingen moet je blijkbaar creatief zijn. En dat betekent dus het gaat omlaag, maar je pint je niet vast op die uiteindelijke 0%. En dat voelde als een enorme teleurstelling, omdat je dagenlang iets groters binnen had gehaald. Maar ik ben het met Mohamed eens dat het nog steeds ongekend is dat het überhaupt in die tekst staat. Ik ben ook blij met het feit dat de commitment richting 1,5 graad opwarming van de aarde, dat die er harder in staat. Ja. We zijn daar nog niet, hoor. Ook met dit akkoord komen we daar niet en moeten we dus verder. Maar die richting is natuurlijk, als je met 190 landen moet onderhandelen, is het nog altijd vele malen moeilijker dan binnen de Europese Unie. Maar die richting is nu duidelijk. Waar mijn teleurstelling vooral zit, is het feit dat we in 2020 100 miljard per jaar beloofd hebben aan ontwikkelingslanden en dat die er nog steeds niet is gekomen. Dat zijn de landen die eigenlijk qua uitstoot een druppel op een gloeiende plaat zijn als het gaat om de klimaatproblematiek. Ze stoten niet veel uit, maar dat zijn wel vaak de landen die nu al echt heel erg persoonlijk de gevolgen van die klimaatverandering voelen. En dat is dus eigenlijk mijn persoonlijke teleurstelling als het gaat om de afgelopen dagen. Ja, maar laten we even gaan naar de Europese opstelling. Bert van Sloten, want je hebt natuurlijk ook meegekregen, hè, zolang het gaat over uitspreken van ambitie, daar is iedereen nog wel voor te boren. Maar als er dan concrete maatregelen moeten komen, blijven de Europese kikkers dan in de kruiwagen allemaal? Nou, eventjes nog even op Esther. Van, je organiseert natuurlijk bij dit soort bijeenkomsten altijd je eigen teleurstelling. Want of het nou een Europese top is of zo'n hele grote bijeenkomst als in Glasgow. Je moet teksten hebben en teksten leg je neer om over te onderhandelen. En uiteindelijk komt er toch een compromis uit. En het vervelende is dat iedereen er bovenop zit. En dat is goed voor het beeld. Dat is goed ook dat je het mee kan maken. Maar aan het eind ben je toch teleurgesteld omdat er niet uitkomt wat er oorspronkelijk bedoeld was. Dus ja, je organiseert je eigen teleurstelling. En Europa, de Europese Unie. Nou ja, de kikkers, ja, ze zitten wel allemaal in de
kruiwagen. Maar ze willen natuurlijk alle kanten opspringen. Maar iedereen wil wat. Ik bedoel, Polen wil ook extra geld hebben. Er zijn ook nog allerlei andere discussies bij. Om die steenkolenmijnen en die bruinkoolmijnen allemaal te sluiten. Dus op zich is dat ook hun goed recht om dat te doen. Ik bedoel, wij hebben dat in Nederland, in Limburg... hoeveel jaar is dat ondertussen geleden? Een jaar of 50 geleden ook gedaan. En we hebben gemerkt dat het heel moeilijk is... om daar vervolgens weer een nieuw soort werkgelegenheid voor in de plaats te krijgen. Ja, ik wil er wel iets over zeggen. Want ik denk dat juist op dit terrein Europa wel heel erg de kikkers in de emmer heeft. In die zin dat wij natuurlijk het eerste continent zijn... dat überhaupt een klimaatwet voor 27 landen heeft... waarin we ons vastleggen op die 55% CO2-reductie in 2030... en de ambitie om in 2050 net CO2-neutraal te zijn. En daar vloeien allerlei andere wetten uit voort. Dan moet je dus de industrie aanpakken. Je moet iets doen aan schonere auto's, et cetera, et cetera. Ja. Al die wetten liggen nu hier op tafel natuurlijk. Dan gaan al die landen verschillende posities innemen. Maar het feit dat daar uiteindelijk een akkoord over komt in Europa... laat wel zien dat wij daar ons huiswerk op orde hebben. Ja, nee, maar om nog even bij de kikkers te blijven. Ze zitten in de emmer, maar je weet wat kikkers doen... op het moment dat ze in een emmer zitten, dan willen ze eruit springen. Ja, en aan ons om dat dus in de emmer te houden. En dat is volgens mij nu het proces waar we in zitten. Daarom worden de komende 2 jaar, als ik nog één mag... die komende 2 jaar worden wel heel erg belangrijk voor inderdaad de Green Deal... om het maar eens even zo samen te vatten. Ja. En dan komen hier op 12 december komen hier nog een keer de boeren protesteren. Verwacht u daar nog een probleem? Nou, ik heb aardig wat boerenprotesten al meegemaakt in Brussel. Ik ben regelmatig in mijn mantelpak over het prikkeldraad heen geklommen. En ook op een tractor als het nodig was. Kijk, uiteindelijk moeten we ook de landbouwsector meekrijgen in die transitie. En een heleboel boeren die willen wel... Maar die zeggen wel, dan willen we ook een eerlijke prijs... voor dat groenere product wat wij van jullie moeten gaan produceren. En volgens mij zijn dat 2 kanten van dezelfde medaille. Die transitie en die eerlijke prijs. En als wij het goed doen hier in het Europees Parlement... kijken we naar allebei en zeggen we niet... ik leg jou een doelstelling op die je qua bedrijfsvoering... financieel niet kan verhapstukken. En zoek het maar uit. Dat is in elk geval niet de instelling die het CDA heeft. Maar we eisen wel dat de transitie meegemaakt wordt. Ja, wat ziet u als grootste uitdaging nog de komende jaren? Nou, ik ben ook nog steeds heel positief over de European Green Deal. Als ik ga kijken hoe landen buiten Europa reageren daarop... neem Turkije. Turkije is heel verstandig geweest. Ze hadden nog nooit het Parijsakkoord geratificeerd. Ze hebben gewoon gezien dat wij komen met instrumenten die hen ook zullen raken. Denk bijvoorbeeld aan de koolstofheffing aan de grens. En we hebben ook met de minister daar gesproken in Glasgow. En Turkije heeft 2 dingen gedaan. Het Parijsakkoord geratificeerd. En ze hebben aangegeven dat ze heel snel hetzelfde niveau willen gaan halen als Europa. Want zij zien ook in dat de Europese markt, de consumentenmarkt, heel erg belangrijk is. En de boodschap is ook naar alle landen buiten Europa. Als je straks je producten in dit prachtige Europa wil verkopen, de op 1 na grootste consumentenmarkt in de wereld, dan moet je wel voldoen aan de eisen die wij ook stellen aan onze producenten. Dat is een heel sterk argument, een heel sterk instrument ook, waarvan je ziet dat landen... Ik bedoel, de meetings die ik daar had, de afspraken die ik daar had... bij elk gesprek, of het nou met de Amerikanen was... of het nou met de Brazilianen was, of het nou met de Russen was... werd gesproken over de koolstofheffing aan de grens. Maar je bent ook een belangrijk man wat dat betreft. Want jij bent rapporteur daarvoor. Dus iedereen moet bij jou zijn. Nou ja, ik ben inderdaad rapporteur. Maar dit is iets wat we samen doen. Hè. En wat je ziet in de samenwerking met de CDA... is dit wel een instrument waarvan wij denken... dat als je regels hebt voor onze Europeanen... voor onze Europese producenten... dan moeten we ook iets vinden van de productie buiten Europa. Dus ik denk dat we daar wel heel snel met elkaar tot een akkoord kunnen komen. Ja, en dan horen we inderdaad Asscher en zijn echo terugklinken. Die pleiten daar al voor wat betreft de arbeidsomstandigheden. Laten we gaan naar een puntje dat ook voorbij kwam in Glasgow. Maar het ineens heel erg actueel is nu Segers zijn formulieren was vergeten in de trein. En daar lazen we onder andere in, dan moet ik even kijken... in deze regeerperiode wordt besloten tot de bouw van nieuwe kerncentrales... en wordt daarvoor financiering geregeld. En dan denk je ineens wat er voorbij kwam in Glasgow... dat het inderdaad als optie kernenergie met een kleine reactor... als goed alternatief wordt geregeld. Dat Frankrijk heel veel kernreactoren heeft... En dat je ineens denkt, wie weet, misschien is dat wel een optie. Is het een goed idee, Esther de Lange?
Nou, ik denk dat we het ons niet kunnen veroorloven om een heleboel technieken bij voorbaat uit te sluiten. Dus dat er naar kernenergie gekeken wordt. Ik heb daar wel een belangrijke voorwaarde bij, maar dat er naar kernenergie gekeken wordt, dat begrijp ik. Ik vind ook niet dat je bijvoorbeeld het opslaan van CO2 moet uitsluiten of daadwerkelijk duurzame biomassa. Dat zijn allemaal van die discussies. Er zijn nu fracties die heel veel willen uitsluiten. Nu staat gewoon echt op papier van ja, we gaan het doen. Dus het is niet uitsluiten. Ja. Nu gaan we het gewoon doen. En we weten dat bijvoorbeeld in Limburg, Limburgs parlement al in augustus 2020 zei, moeten kijken naar kernenergie. En dat de D66-gedeputeerde nu opdracht heeft gegeven afgelopen maand voor een onderzoek. Naar een kleine reactor in Limburg. Ja, kijk, die kleine reactoren, precies. Ja, die kleine reactoren is ook iets wat wij als CDA, collega Tom Berendsen heeft daar een aantal vragen over gesteld aan de Europese Commissie. Wij zien ook het liefst dat dat in Europa samen ontwikkeld wordt. Want als je dat samen doet, kan het ook goedkoper, kan het slimmer. Maar de voorwaarde die ik daarbij heb, is wel het volgende als het gaat om het afvalprobleem. Want je ziet nu uit cijfers van de Europese Commissie dat bedrijven best wel geïnteresseerd zijn als ze een startsubsidie krijgen om een kerncentrale, groot of klein, neer te zetten. Dat ze daar ook best geld aan verdienen. Kijk naar Frankrijk, naar die bedrijven. Maar dat op het moment dat als die kerncentrales veilig buiten werking gezet moeten worden, dat die bedrijven dan helemaal geen reserves hebben aangelegd, geen spaarpotje, om dat daadwerkelijk te doen. Dus mijn zware eis zou wel zijn, kunnen daarnaar kijken, maar heb dan ook geregeld dat op het moment dat je hem veilig moet uitzetten, dat je daar financieel reserve voor hebt aangelegd en dat je dat niet afwentelt op de staat. Maar dat je dus kijkt naar ook kleine kerncentrales, het liefst in een netwerk in Europa. Dat lijkt me wel, want uiteindelijk is het een enorme ambitie. En het alternatief is dat we afhankelijk zijn van Russisch gas. Nou, je hebt gezien wat er gebeurt. Duitsland heeft tijdelijk gezegd, voorlopig gaan wij geen toestemming geven voor gas door Nord Stream 2. De prijs gaat met 25% omhoog. Dus we moeten ook niet naïef zijn als Europa. Ik produceer liever zelf. Duurzaam. Als kernenergie daarbij hoort, hoort kernenergie daarbij. Maar ik wil die afhankelijkheid vermijden. Ja, dat wordt nog spannend, want u noemt duurzaam. Dan is de vraag van, is kernenergie dan duurzaam? Frankrijk, daarvan sloot u lobbyt daarvoor, want die hebben 70% van hun energie komt uit kernreactoren. Als Frankrijk dat voor elkaar krijgt, dan komt een groen labeltje aan de kernenergie. Verandert dat het speelveld? Jazeker, want dat hebben we nog niet genoemd. Er zijn allerlei van die regels. Het groen labeltje vind ik een mooie omschrijving daarvoor. Op het moment dat je groen bent, of groen genoemd wordt, dan heb je toegang tot enorme potten met geld, vooral bij de banken. De Europese investeringsbank en dergelijke. Dus het is in het Frans belang om groen te zijn. Sterker nog, de Fransen hebben heel veel landen achter zich gekregen. Dus zij zijn met z'n 10 op dit moment om meer kerncentrales te ontwikkelen. En met name ook in Oost-Europa. En dit zou wel en Nederland twijfelt daar nog steeds over. En Nederland wil wel, maar zegt we zijn nog aan het maar als we het nu lezen in het het verhaal van Segers, dan weten we hoe ver we zitten. We weten nu hoe ver we zijn. En die kleine kerncentrales is wel een nieuwe speler, zal ik maar zeggen, op het veld. Sinds kort. Maar de vraag is... Jij twijfelt, hoor ik al. Ook niet dat is niet doorontwikkeld. Ik bedoel, daar moet nog veel innovatie om die small modular reactors echt commercieel... Maar je moet het ook weer niet uitsluiten. Nee, maar dat ben ik het met Esther eens. We moeten geen enkele mogelijke oplossing van het klimaatprobleem uitsluiten. Dat zeg ik consequent overal, ook als het gaat om biomassa. We moeten goed kijken naar wat is echt duurzaam en wat is niet duurzaam. En wat is het bedrijfsmodel erachter. Maar we moeten ook niet denken dat laten we zeggen, dat de toekomst is. Je moet niet al je hoop erop zetten. Nee, maar voor hetzelfde geld is het binnen 20 jaar nog niet zo ver ontwikkeld. Wat ik zeg is, er zijn korttermijnoplossingen die ons helpen bij het klimaatdoel, zeg maar tussen 2030 en 2040. En je hebt wat langetermijnoplossingen. Ik denk dat kernenergie echt serieus genomen moet worden na 2040. Waarom? Omdat er dan een aantal opties op tafel komen. Denk aan kernfusie, wat en het afvalprobleem oplost, wat volgens mij niet onderschat moet worden. Wat ik raar vind in Nederland is dat wij... Fransen zijn ook een van de grootste producenten in Europa. De Hinkley in, wat is het, in Engeland, Hinkley Point, die ze aan het opereren zijn, is echt enorm duur aan het worden. Energie de France is een van de uitvoerende partijen daar. Kijk, ik zeg gewoon, kijk naar de kosten. Kijk naar wat het bijdraagt in het energiesysteem, het hele systeem. Als je kernenergie wil gebruiken als een soort van reservekracht, als er geen wind en zon is het enorm duur. Dus doe dat niet. Ik zou ook tegen de gedeputeerden willen zeggen, focus je niet alsjeblieft op kernenergie voor Limburg, maar ga kijken hoe je bijvoorbeeld waterstof kan integreren in de Limburgse economie.
kernenergie is veel belangrijker. Zeker als we gaan kijken naar 2030. En laten we kernenergie alsjeblieft... Voor waterstof heb je windmolens nodig. We hebben elektriciteit nodig. Zeker. Dus we gaan veel meer elektriciteit nodig hebben in Europa. Dat gaat de grote uitdaging zijn voor die hele transitie waar we nu in zitten. Dus dan heb je toch centrales nodig. Dus de discussie gaat op ons afkomen. En soms is die ook een beetje hypocriet. In die zin, er zijn landen die zeggen... oh nee, kernenergie, daar willen we niks van weten. Maar ondertussen gebruiken ze het wel. Hè? Want je hebt heel erg nationale markten in Europa over de vraag... produceren wij kernenergie? Dat is een nationaal besluit. Je hoeft het niet te doen. Oostenrijk zegt no way. Frankrijk zegt maar net ja, over de graag. grens bij Oostenrijk, Precies. in Tsjechië. Maar net over de grens. En ze gebruiken het ook zelf. Precies. Dus veel van de stroom in de buurlanden van Frankrijk... Zeker. Ja, dat is gewoon kernstroom. Dus laten we daar wel over zijn. Dat is wel, het gebruik is wel Europees. Dus ik vlieg hem heel graag Europees aan. En dan is denk ik de hoofdlijn, zoals Mohammed ook al aangaf... we kunnen het ons niet veroorloven om technologieën buitenspel te zetten. Maar dat is echt een verschil tussen bestaande kerncentrales... en nadenken om de levensduur uit te breiden of te verlengen... of investeren in nieuwe kerncentrales. We hebben gewoon geen goede industrie in Europa om die kerncentrales te bouwen. Ze duren niet 6 tot 8 jaar, ze duren eerder 10 tot 20 jaar. Frankrijk gaat nu weer gewoon 1 miljard in investeren. Die zetten er weer een paar nieuwe neer. Ja, maar Frankrijk heeft ook een belang omdat Energie de France ook gewoon voor een groot deel een staatsbedrijf is. Laten we dat ook niet onderschatten. En ze willen een bepaalde positie innemen daarin. Voor Nederland, we hebben Borselen. Ik ben er niet op tegen om na te denken of je misschien nog een extra reactor of een uitbreiding bij Borselen. Maar kijk alsjeblieft naar de kosten. Er moet enorm geïnvesteerd worden in de energietransitie. We hebben, als ik ga kijken naar de Renewable Energy Directive, een van de wetten die wij nu bespreken, dan staat daar dat in 2030 de helft van de koolwaterstoffen die gebruikt worden, van de waterstof die nu door gas wordt gemaakt, of van gas wordt gemaakt in de industrie, moet vervangen zijn door groen waterstof. De helft. Dat zijn gigantische hoeveelheden. Daar moeten wij snel in investeren. En als ik ga kijken vanuit Nederland, als we gaan kijken naar de chemiecluster in Amsterdam, Rotterdam, Antwerpen, maar laten we Camelot ook niet vergeten, is dat op 1 of op 2 na grootste chemiecluster wereldwijd. En ik wil die banen graag behouden. Dus investeren in waterstof voor die sector is in 2030 harder nodig dan een kerncentrale. Ja, dan gaan we kijken of we inderdaad die kernenergie misschien kunnen gebruiken om die waterstof te produceren. Dat kan op termijn, zou dat zeker kunnen. Maar niet voor 2030. Interessant is natuurlijk, we hebben het erover, het is ineens een Europees issue. Omdat Europa voor een deel erover gaat. Hè. En dat was natuurlijk lange tijd heel anders. 30 jaar geleden bijvoorbeeld. We hadden eerst de Europese Economische Gemeenschap. Dat werd de Europese Gemeenschap. En toen kwam er ineens de Europese Unie. Die onder andere met zo'n social chapter zich ook met dit soort zaken ging bemoeien. In Maastricht werd het akkoord uiteindelijk getekend. Het gebeurde in 1991 en uiteindelijk in 92 werd getekend. In 1991 werd het akkoord bereikt. Over 3 weken, zo'n 30 jaar geleden. En daarom is er nu een mooie expositie in het gouvernement in Maastricht. Welkom hier in het gouvernement aan de Maas bij de nieuwe permanente expositie over het Verdrag van Maastricht. Heel bijzonder, dit is het Verdrag van Maastricht. Een van de belangrijkste, zo niet het belangrijkste verdrag wat gesloten is in Europa, waar we enorm trots op zijn. En ik kan me herinneren hoe spannend dat was. Zo spannend dat al die leiders in Nederland waren, in Maastricht waren. En het was ook wel echt spannend of het er zou komen. De Britten lagen dwars, dat zie je ook in de tentoonstelling. En het was tot op het laatste moment spannend. En ik kan me echt herinneren dat je echt voor de televisie zat en keek naar die gezichten. Wordt er een beetje blij gekeken of niet? Die laatste kolen uit de mijn zijn toen aangereikt aan de gouverneur. Het is meer dan alleen een stukje geschiedenis. Het is meer dan 30 jaar geleden werd er een stuk papier uit onderhandeld. Dit is, zeker voor Limburg, de meest internationale provincie van Nederland, is Europa ontzettend belangrijk. De Europese samenwerking, hoe die vorm heeft gekregen. Het is voor ons, voor Limburg, voor de Limburgers, goed belang om te weten van waar komt dat nou vandaan, die Europese samenwerking. En dat was hier in dit huis. Het Europa van nu is in Maastricht gemaakt, is in Maastricht uitonderhandeld. En ja, daar moet je als stad ongelooflijk trots op zijn. En het is heel mooi dat hier ook door de stad, door de provincie, door de universiteit echt daar werk van wordt gemaakt, maar ook naar de toekomst wordt gekeken. En hoe kunnen wij nou dat debat over Europa gaande houden? Het is een oproep aan iedereen die wil meebouwen aan een beter Europa.
We hebben hier een vitrinekast met een aantal bijzondere objecten. En misschien is het toch wel aardig ook om één element eruit te halen. En die heeft relatie met de mijnbouw ook in Limburg. De voorloper van de Europese Unie was de EGKS. En dat staat voor de Europese Gemeenschap voor Kolen en Staal. Waarin Limburg natuurlijk ook een belangrijke rol heeft bijgedragen in de levering van steenkolen. En de laatste steenkolen die hebben wij hier in deze vitrinekast staan. Die komen uit de staatsmijn Emma, uit Trebeek-Hoensbroek. En die zijn toentertijd aangeboden aan de toenmalige gouverneur van Limburg. Een belangrijke relatie ook met de hele historische ontwikkeling rondom het verdrag van Maastricht. Voor jongeren is de Europese Unie als iets vanzelfsprekends. Maar dat is het eigenlijk niet. Je moet daar constant voor blijven vechten, ervoor blijven inzetten, samenwerken. En dat vergt ook van mijn generatie, de dertigers, ook energie. Dezelfde energie zou ik zeggen als waarmee de onderhandelaars toen hier in huis dat verdrag hebben uitonderhandeld. Met die spirit moeten wij die Europese geest ook weer verder brengen. Dank u wel. Ja, minister Egert van Engelshoven die de expositie opende. Helaas door corona wat beperkt toegankelijk. Maar we gaan er in ieder geval de komende maanden nog heel erg veel van horen. 10 december speciale activiteiten en ook op 7 februari natuurlijk de dag uiteindelijk van de ondertekening. En dan vragen we aan Esther de Lange, zou er nog eventueel een troef kunnen zijn, mevrouw de Lange, straks in uw gooi naar het voorzitterschap van het Europees Parlement? Dat is wel een heel ver gezochte link, denk ik. Ik moet dan natuurlijk eerst besluiten om mezelf formeel in de race te gooien in mijn fractie. En dat moet volgende week gebeuren. Dus ik zou zeggen, ik hou u op de hoogte. Ja. Maastricht is niet altijd een troef. In die zin dat toen ik in Frankrijk studeerde, toch alweer lang geleden, hè, Maastricht was nog redelijk vers. Toen stond Maastricht echt op de muur gekalkt als een scheldwoord. Ja. Nee tegen Maastricht. Omdat de Fransen vonden dat met name die afspraken over de euro, dat die te beknellend waren, laat ik het zo zeggen. Ik vind wel dat de stad Maastricht heel erg trots moet zijn op dit verdrag. Ik durf zelf wel de stelling aan dat zo'n verdragswijziging in de huidige Europese Unie met 27 moeilijk denkbaar is. Om niet te zeggen niet mogelijk. Ja, dat was deze ook bijna, hoor. Dit was het ook bijna. Ja, natuurlijk. Ik was erbij, toevallig. Er was een dag waarop we dachten dat het helemaal Black Monday, dat het helemaal verkeerd zou gaan. September 91. Ja, je kan het je niet voorstellen, maar Nederland was toen te federalistisch. Hans van den Broek, ook voor jouw partij, van het CDA, was te federalistisch. Het is echt niet meer voor te stellen. En toen in no time is dat verdrag in elkaar getimmerd. En op de laatste dag was het ook nog heel spannend. Want toen is Lubbers apart genomen nog door Kohl en Mitterrand. En over de volgorde waarin gesproken zou moeten worden. En Kohl en Mitterrand zeiden, je geeft Thatcher absoluut niet het woord. Pas als allerlaatste. Zodat niemand zich bij Thatcher kan aansluiten. En zo uiteindelijk ontstond er een soort sfeer waardoor iedereen zich er happy bij voelde. En het alsnog getekend kon worden. Ja. Maar mag ik terug naar die brug? Ja, nou ja, want daar Esther de Lange denkt van, zo kom ik er onderuit. Maar dat is het, want we denken natuurlijk wel. Kijk, ze kan het natuurlijk nog niet zeggen. Maar volgende week gaat binnen de EVP, wordt er over gesproken wie de Christendemocraten naar voren schuiven. Ja. Dus, kun je het eerst even uitleggen van, er was eigenlijk een soort deal van Manfred Weber. Precies. Die kwam eventueel als optie naar voren. We moeten nog eerder beginnen, vrees ik. Ja. Heeft u even. Maar het is Europa, hè? Kijk, het ging erom, na de verkiezingen, dan worden er een aantal plekken, noem het maar even, verdeeld. De voorzitter van de Europese Commissie en de voorzitter van het Europees Parlement, om het eventjes simpel te houden, en de voorzitter van de Europese Raad. 3 plekken. De Europese Commissie is gegaan naar de EVP, de Christendemocraten, Ursula von der Leyen. De voorzitter van het parlement, dat is naar de Sociaaldemocraten gegaan, Sassoli. En de voorzitter van de Raad is naar de Liberalen gegaan. Dat is Charles Michel. Nou, dat is een keurige verdeelsleutel met 3 grote groepen. Maar nou, halverwege de termijn moet je altijd een nieuwe voorzitter kiezen in het parlement. Ja, en de afspraak was wel dat de Christendemocraten dat eigenlijk zouden krijgen. Maar ja, dan hebben ze bijna alles weer in handen. Dus zeggen de anderen, maar het woord ligt straks ook bij de Sociaaldemocraten, van willen wij daar wel mee akkoord gaan? Ja. En Manfred Weber was eigenlijk die kandidaat. Weber heeft nu een andere functie, heeft gekozen van goed, ik ga me richten op mijn partij in Duitsland. Dus dan komt ineens de nummer 2 in beeld. Dat is Esther de Lange. Kijken we naar u. Toch ook een mooie maxbasis wel. Staat er goed op in Europa. Waarom twijfelt u?
Nee, ik twijfel helemaal niet. Maar dit is natuurlijk wel een kwestie van eerst is je fractie aan zet. Ik denk dat het erg belangrijk is dat het eindelijk ook weer tijd is aan een vrouw. Als je hier die brug oploopt in het gebouw, dan zie je de voorzitters van het Europees Parlement. Er zijn 2 vrouwen geweest sinds het Europees Parlement rechtstreeks gekozen is in 1979. Simone Weil tot 1981 en Nicole Fontaine tot 2001. Nou, het is nu 2021. Blijkbaar zit er steeds 20 jaar tussen. Nou, we hebben in de EVP een aantal goede vrouwen. En de vraag is, gooi ik mijn kandidatuur precies ook in die race? Nou, ik beslis dat dit weekend, dus ik moet jullie teleurstellen. Maar het wordt ook wel mensen. weer eens tijd voor een Nederlander. Want Piet Dankert was het 81 de laatste Nederlander. En eigenlijk de enige echte Nederlander. Daarvoor is geloof ik Cornelis Berghouwer wel eens voorzitter geweest. Maar toen was het parlement nog niet formeel. Nee, en kijk, wat dan tegen je werkt natuurlijk is het feit dat de voorzitter van de Europese Commissie uit Duitsland komt. Dat de voorzitter van de Europese Raad, laten we wel wijzen, die komt uit België. Dus dat een heleboel landen ook zeggen, even los van of mensen geschikt zijn voor de functie. Het wordt wel eens tijd bijvoorbeeld voor iemand uit Oost-Europa. Of misschien is het nu tijd voor iemand uit het zuiden. Dus even los van alle dingen die er kunnen spelen, speelt dat feitelijk ook een rol. Wat ik vooral belangrijk vind, is, maar daar kijk ik naar Mohammed natuurlijk, dat de andere fracties zich ook aan de afspraak houden, inderdaad, dat die wissel nu gaat gebeuren. Ik weet nog niet of dat het geval is. Hè? Of dat misschien de club van Mohammed zegt van, nou, wij willen toch die deal breken en zelf met een kandidaat komen. Dus er zijn nog een heleboel unknowns en in een heel snel tempo gaan die wel wegvallen. Dus, maar we kunnen het vragen, Mohammed. Gaat u de mogelijkheid voor een Nederlandse vrouwelijke voorzitter van het Europees Parlement torpederen? Ik ben in ieder geval geen kandidaat. Nee. Ik word ook niet genoemd. Ik word ook niet genoemd. Maar wat denk je van een constructie? Nee, maar voor mij persoonlijk, ik denk dat Esther het fantastisch zou doen. Ik denk dat ik dan wel chauvinistisch ben. En ik het heel goed van zou vinden om een Nederlandse kandidaat te hebben. Dus mij persoonlijk, ik heb absoluut niets. Als het aan mij ligt, dan zou Esther gekozen worden. En hoe denken uw partijgenoten erover? Ik bedoel de sociaaldemocraten in Europa, neem ik aan. Want ik denk dat de meeste PvdA's ongeveer hetzelfde in zitten als ik. Om eerlijk te zijn hebben we daar nog heel weinig over gesproken. Ik durf dat gewoon niet te zeggen. Ik denk dat het heel goed is aan de EVP om in eerste instantie zelf te kijken wie hun kandidaat wordt. En of daar dan een tegenkandidaat door een andere groep wordt gepresenteerd, ja, dat moet de tijd ons leren. Ik durf dat niet uit te sluiten. Maar ik denk dat het echt belangrijk zal zijn wie de EVP naar voren gaat schuiven. Ja. En dat het een hele belangrijke besluit is in dit hele proces. Ja. Volgende week meer. Volgende week meer. Wanneer? Maandag? Woensdag. Woensdag het definitieve besluit van de EVP, maandag de deadline. Dus maandag is een dag en woensdag is een dag. Wanneer besluit u of u het gaat doen of niet? Ik denk dat ik een goede fles rood uit de kelder haal dit weekend. Is dat een referentie naar de Sociaaldemocraten? Of, ik kan soms zelfs van rood genieten, maar dan gaat het meestal over wijn. Heel goed, heel goed. Het is een kwestie inderdaad van wat draagvlak creëren. Dus dan is die rode vlek helemaal niet zo'n slechte idee. Maar wat ik wel wil vragen, omdat we natuurlijk toch de formulieren van Zegers hier hebben liggen. Daar zagen we onder andere kernenergie. Maar we zagen er ook een minister voor Europese Zaken, minister voor Europa. Eindelijk. Top voor u. Ja, mocht het niks worden met... Even los van mij, maar eindelijk. Ik pleit er al veel langer voor. Ik riep vroeger heel bescheiden... er zou weer een staatssecretaris voor Europese Zaken moeten komen. Een minister nog beter. Kijk, feit is natuurlijk dat Europa inmiddels zo onderdeel uitmaakt... van onze nationale politieke discussie. Het gaat niet alleen maar om buitenlandse zaken. Het gaat over onze elektriciteit. Het gaat om de voedsel op ons bord. Het voedsel op ons bord. Het gaat om van alles en nog wat. Dus je kan dat niet alleen aan een premier overlaten, bij wijze van spreken, of aan een minister van Buitenlandse Zaken. Ja. Je hebt daar iemand fulltime voor nodig. Plus het feit dat Europa complexer is geworden. Vroeger keek Nederland altijd naar Berlijn en dan wisten we ongeveer wat we gingen doen. Die tijd is voorbij. Ja. Je moet Polen snappen, je moet Frankrijk snappen, je moet Spanje snappen. Ja. Italië is op dit moment echt een powerplayer. En daar moet je wel iemand voor hebben die daar fulltime mee bezig is. Even los van wie. Maar ik ben blij, als dat zou kloppen, dat die functie komt. Nederland heeft dat nodig. Maar neemt u dat nog eventueel mee in de overweging of u zich al dan niet kandidaat stelt? Nee, laten we het niet te complex maken. Alsjeblieft. Dan moet je nog een fles
fles bij. Daar moet er nog een fles bij. En ik weet niet of dat het besluit ten goede zou komen, in alle eerlijkheid. Ja. Maar zo'n minister die zou dan wel wat te zeggen moeten hebben. Ik bedoel, het moet niet een papieren figuur zijn. Alleen maar om D66 tevreden te stellen bij de formatie. Het moet dus meer zijn dan alleen... ik mag ook door Europa. Ja, nu ligt bijvoorbeeld op tafel... Hoe gaat Nederland dat doen met het corona-herstelfonds? Europa zegt hypotheekfunctioneren aanpassen. Dan moet je daar als Europese minister of minister Europa wel iets over te zeggen hebben. Dat is een beetje... Nou, je moet als die minister in elk geval al duidelijk de feiten neerleggen. Want het feit was dat het nog altijd een nationaal besluit is... of jij besluit de hypotheekrente aan te pakken. Dat Europa tegen jou zegt, het zou goed zijn als je naar je woningmarkt kijkt, Nederland. Want er is van alles en nog wat aan de hand. En dit zijn de mogelijkheden. En dit zijn de opties, dat is waar. Maar ik heb me er vrij publiekelijk tegen uitgesproken... dat er dan gezegd wordt van, dit moet van Europa. Als je dat wil doen in een coalitieakkoord... ben dan ook een grote jongen of een groot meisje en zeg, wij willen dit. En het past in een discussie die we voeren met Europa. Maar Europa dwingt jou niet om precies die maatregelen te nemen. Als het al iemand is die gedwongen heeft, dan was het Nederlands kabinet die erop aandrong dit soort maatregelen te conditioneren op het geld. Ik bedoel, bij andere landen? Bij andere landen. Nu krijgen we de consequenties van dat soort eisen. Maar ik denk dat Esther gelijk heeft. Het is een pakket aan maatregelen die je kunt nemen. Laat het kabinet vooral kijken naar wat dan het beste past binnen de Nederlandse context. Trouwens, over die minister van Europa. Het is wel zo dat de staatssecretaris van Europa altijd de titel minister mocht gebruiken. In het buitenland, als hij in het buitenland was. Dus, maar het is misschien meer een kwestie van vertaling... van Europese lingo. Nee, maar ik denk wel dat het zo'n minister heel belangrijk is... om ook de contacten met alle hoofdsteden te onderhouden. Ik denk dat we dat nog enorm onderschatten in Europa. Hier is het ook heel erg belangrijk, de diplomatieke beweging... de gesprekken die je voert met elkaar. En laat dat niet alleen gebeuren bij de toppen. Doe dat ook tussendoor. Zorg voor die relatie, want Esther heeft gelijk. De Britten zijn weg. Alleen Berlijn is niet voldoende. Je moet ook in Madrid zijn. Je moet ook in Rome zijn. En je moet ook in Belgrado, noem het maar op. Dat is denk ik een hele belangrijke rol voor die minister. Ja. We gaan afronden. Mag ik u hartelijk bedanken voor uw bijdrage. Heel veel gezondheid wensen. Dank je wel. Mohamed Bert van Sloten, Esther de Lange. Hartstikke bedankt. En u bedankt voor het kijken. We zijn er weer op 9 december. Aan de vooravond eigenlijk van dat historische akkoord in Château Neerkan. En dan kijken we vooruit naar de festiviteiten. Op die dag wens u een hele fijne avond. Dag.